Het vijfde thema gaat over intelligentie. Niet alleen de personen, de wagens worden intelligenter. Weet u, wagens communiceren met elkaar. Niet alleen omdat ze afstand houden of dat ze soms botsen, maar ze worden intelligent. De vraag is natuurlijk, wat doen we met al die intelligentie? Het is over data-to-data, machine-to-machine communicatie, big data, al die mooie buzzwords waar de Digital Single Market van de Europese Commissie over spreekt. ITS, les TIC, quelque chose dans lequel on peut investir, qui donne un levier, comme ils le font en Suède et certains autres pays, aux Pays-Bas, pays modèles aussi, smart cities, etc. Question un peu polaire, je dirais, binaire. Est-ce que c'est les voitures entre eux qui doivent investir, donc les marques, nos constructeurs, pour rendre la fluidité plus intelligente? Ou est-ce que c'est vous tous, vous êtes gestionnaires du réseau routier, est-ce que vous allez investir pour nous aider? Ou c'est ou et. Je donne la parole d'abord à la représentante de Madame Galland, qui a quand même des compétences en matière de technologie intelligente. Madame Laurent, oui. Je vous en prie. Merci. Comme vous le disiez, tous les jours, nous entendons et nous nous réjouissons des avancées et des nouvelles technologies qui nous sont proposées. Je dirais qu'elles ont essentiellement trois avantages. Un, c'est de contribuer à la sécurité routière. Deux, de permettre la fluidité du trafic. Et enfin, trois, un impact non négligeable sur l'environnement. Et donc, je pense qu'il faut être prêt et préparé à répondre et à pouvoir utiliser ces nouvelles technologies. Et donc, ça aussi, ça s'inscrirait devant trois piliers, je dirais. Un, de pouvoir développer à l'avance les outils pour pouvoir faire face à ces avancées technologiques. Deux, de pouvoir anticiper les éventuels problèmes. Bon, quand on parle de nouvelles technologies, il y a la question de la protection de la vie privée, par exemple. Il y a ici, dans le secteur qui nous concerne, la question de la responsabilité. Je pense que ce sont des choses auxquelles il faut bien réfléchir. Et enfin, trois, et c'est un petit peu le leitmotiv que la ministre a eu, c'est vraiment la concertation, parce qu'on ne peut pas agir tout seul dans notre coin en la matière. Un, au niveau des régions et des fédérales de nouveau. Deux, au niveau du Benelux, parce que je pense que notre voisin des Pays-Bas est déjà bien avancé aussi en la matière, et donc on peut aussi avoir les lessons learned de leur part. Et trois, porter ces projets et porter nos ambitions au niveau européen, parce qu'effectivement, les routes ne s'arrêtent pas aux frontières, et on voit différents projets de corridors qui se développent chez nos pays voisins. Pardon. Donc voilà, donc je pense que les nouvelles technologies, c'est quelque chose auquel nous allons prêter une très grande attention, et j'ai la chance d'avoir un conseiller et un spécialiste au sein du cabinet, M. Le Ridan, qui est vraiment au fait de la chose et qui va porter le projet de la ministre comme il se doit, parce qu'il y a, comme je l'ai dit, surtout un enjeu de sécurité routière et aussi de développement économique pour cette filière, me semble-t-il, très importante pour le futur. Très clair, merci. Monsieur Melin, vous vouliez ajouter quelque chose? Bien, effectivement, les nouvelles technologies, la région wallonne n'en est pas absente. Elle a même décidé un plan Marshall 4.0 avec, pour les aspects mobilité, une mobilité qui est soutenable, innovante, intelligente, avec la perspective de créer ce qu'on appelle dans le jargon un réseau express de covoiturage. Et c'est une action qui est menée conjointement entre les deux ministres, à la fois travaux publics et mobilité. L'ambition, c'est de développer des lignes à haut niveau de service pour les autobus, mais également développer... Oui. Ne prenez pas ça personnellement. Non, non, je ne prends nullement personnellement. Et donc, c'est dans un premier temps, dans notre chef, préparer une plateforme informatique où les différents aspects numériques seraient préparés. Un budget a même déjà été prévu, certes pas pour tout de suite, mais pour la fin de la législature. L'idée, c'est de structurer le covoiturage traditionnel et de permettre l'utilisation de tout ce qu'on appelle maintenant les native digital, d'utiliser ceux-ci aisément. Le problème, et vous le savez, c'est l'accès vers les grandes métropoles. Plus de 400 personnes se rendent tous les jours à Bruxelles. Et monsieur le ministre ou le secrétaire d'État,
Pardon 400 000, excusez-moi, 400. Et malheureusement, on n'aura pas la possibilité de développer de nouvelles autoroutes, de nouvelles routes. Et donc, il faut trouver d'autres modalités. Et donc, le partage d'un même véhicule est une des solutions auxquelles nous croyons, puisqu'il suffirait que 2 véhicules sur 10 soient moins présents pour avoir un équivalent de fluidité quasi équivalent au mois de juillet, au mois d'août, lorsqu'il n'y a pas des travaux sur les routes, bien évidemment. Bien évidemment, les alternatives ne sont pas évidentes. Il faut à la fois évoquer les aspects économiques, les aspects pratiques, les aspects psychologiques et les aspects culturels, c'était rappelé tout à l'heure. Et lorsqu'on fait du covoiturage traditionnel, la difficulté, c'est de trouver quelqu'un pour partir, mais essentiellement, c'est de trouver quelqu'un pour revenir. Et ça, évidemment, c'est une des difficultés que probablement l'éthique, demain, nous permettront de trouver plus facilement. Donc l'ambition, c'est que d'ici quelques années, tout le monde puisse se dire « j'ai gagné 1 heure dans les transports en utilisant ma voiture ». Et à nouveau, nous ne sommes pas contre les voitures, mais ça postule, bien évidemment, d'autres choses. Il y a une multitude d'actions à entreprendre, qu'elles soient en concertation avec d'autres niveaux de pouvoir comme le fédéral, mais également en concertation avec d'autres départements. C'est tout ce qui intéresse les parkings, les bandes dédiées. En matière de parking, par exemple, nous avons des actions avec des partenaires privés. Des grandes superficies sont mises à notre disposition pour en organiser des parkings ouverts au public, et ils sont, ce qui est souvent la préoccupation des covoitureurs, sécurisés. Et donc, nous avons une quinzaine de conventions qui sont déjà actives pour le moment, et les prochaines le seront encore tout au long de cette année-ci. Voilà. Très clair, merci monsieur Melin. Ik denk in Brussel hebben wij een staatssecretaris die niet alleen verkeersveiligheid heeft, maar ook informatica-beleid. Dus graag misschien ook daarover iets. Ja, inderdaad. Bianca de Baets is ook bevoegd voor ICT en digitalisering in het algemeen in Brussel zo stedelijk geweest. Uw vraag is natuurlijk een dichotome vraag. Is het een verhaal van of een autonoom voertuig of iets dat geïnterconnecteerd is? Ik ga natuurlijk, zou ik u kunnen, ik heb nog veel tijd, dus ik kan ervan profiteren om eigenlijk lang te spreken. En eigenlijk moeten we ons eerst de volgende vraag stellen. Dus bij elke hervorming, wij zijn nogal vrij sterk bezig met smart city toestanden, waarbij dat je uw frigo eigenlijk contact heeft met de dichtstbijzijnde kruidenier, dat als de melk leeg is, er eigenlijk automatisch een mail vanuit uw frigo vertrekt en die dan geleverd wordt bij u thuis. Je komt thuis 's avonds en uw busje melk staat voor de deur. Dat is het smart city verhaal, waar dat je zeer ver kunt ingaan. Men gaat ook naar alle mogelijke applicaties toe in termen van ICT. Maar toch blijven er 3 basisvragen. En dat is ook het verhaal voor de auto. 1, kan het? Kan wat men wil, op technisch vlak. Daar staan we eigenlijk veel verder dan dat men vermoedt. 2, is er in de maatschappij een voldoende groot draagvlak? Dat is niet altijd even evident om daarop te antwoorden. Wensen mensen, als men aan mensen vraagt, vind je het erg dat men weet continu waar u bent? De meeste mensen gaan zeggen, eigenlijk vind ik dat niet zo leuk. Ik bedoel, kan ik ook graag eens een pint drinken 's avonds, daarom moeten mijn collega's dat niet weten. Wel, smart city toestanden, ook in verkeer, hebben tot gevolg dat er heel veel data uitgewisseld wordt. Het uitwisselen van data geeft dus een sociaal gevolg waar wij als maatschappij moeten op gaan antwoorden. Wensen wij dat? Dus, eerste vraag. 2, is de maatschappij er op technisch vlak klaar voor? Niet alleen qua ja-woord, want ja-woord wil zeggen een gigantische investering. Dat wil zeggen dat je vandaag zou moeten beginnen, van zodra dat men straten opengooit, daar ook misschien moet gaan sensoren inzetten. Vandaag hebben we stukjes intelligente auto's. Mijn golfje, dat remt, als er een file is, dan remt dat uit zich, als mijn cruise control op staat. Dus dat is een stukje intelligentie. Dat voertuig doet dat natuurlijk autonoom. Maar als je veel verder wilt gaan, zelfrijdende auto's, die dan ook in file achter elkaar staan en die aan dezelfde snelheid rijden, ja, dan heb je wel een paar captoren nodig die in de grond zitten. Dus is men bereid om die investeringen te doen. En dan de derde cruciale vraag, is een individu daar klaar voor?
ben daar ook niet zo zeker van. Een aantal jaren geleden heb ik het geluk gehad van met toen nog Volkswagen Brussel sterk te kunnen discussiëren over een aantal toestanden, waarbij de mensen zeiden, eigenlijk op technisch vlak kunnen we de stuurstang, dus het stuk metaal dat vertrekt van het stuur recht naar de as van het voertuig, kunnen we eigenlijk even goed weglaten. Dat heeft eigenlijk niet veel zin meer. Je zou dat heel goed door elektromotoren kunnen veranderen. En toch zeggen constructeurs, nee, we doen het niet. Enkel maar omdat gebruikers, consumenten, eigenlijk liefst er toch nog voor zorgden toen dat er een direct contact zou zijn om een controle op het voertuig te houden. Dus als we die 3 basisvragen beantwoord hebben, dan, en het ja-woord geeft daarop, dan is mijn visie dat het een gefaseerd verhaal is. Natuurlijk gaat men eerst moeten beginnen waar we vandaag al zijn met een aantal toepassingen in auto's die de auto intelligent tussen aanhalingstekens maakt op de omstandigheden in het verkeer. Het volgende stap zal zijn van nog verder te gaan in een autonoom voertuig. Maar op termijn zal men de economie niet kunnen maken om er niet voor te zorgen dat ook de infrastructuur en de interconnectiviteit volledig uitgerust wordt, zodanig dat men inderdaad op termijn volledig evolueert, niet naar 1 zelfrijdende auto, maar een vrij groot wagenpark die dan op een vrij autonome manier zal werken. De vraag die er dan natuurlijk zich ook zal stellen, zal zijn, wat doet je met die mixitude in je verkeer? Want natuurlijk moeten we niet geloven dat vanaf dag 1 januari in één keer alle auto's intelligent zijn en iedereen met dezelfde auto's zal rijden of met hetzelfde type voertuig enzovoort. Dus zal men ook maatschappelijk moeten dat debat aangaan van hoe gaat men die mixitude van voertuigen, al dan niet autonoom en al dan niet met infrastructuur, hoe zal dat allemaal in zijn werk gaan? Ik ben nogal gewonnen natuurlijk voor een zeer verkeersveilig idee, zoals wij zeggen, go for zero. Ik geloof ook dat heel wat mensen dat ook wensen, maar als ik de uitleg van de voorzitter begrepen heb, zijn er nog ook heel wat mensen die een stuk uit emotie autorijden, die ook, men zegt altijd mijn auto, mijn vrijheid, is men bereid, ook maatschappelijk of individueel, om dat een stuk in vraag te gaan stellen en te zeggen van eigenlijk is het een verkeersmiddel dat mij van punt A naar punt B brengt op een verkeersveilige manier. Dames en heren, een kleine anekdote daartussen. Smart Cities, we hebben Shanghai die erop gaat heel hard inspelen. Wij organiseren tijdens het volgende autosalon in januari 2016 een exclusief forum over connectiviteit. En niet alleen connectiviteit, maar ook geautomatiseerde voertuigen, big data, privacy, protection enzovoort. Ik nodig jullie nu al allemaal uit. Voilà, de klok tikt, dus 12 minuten zijn voorbij. Pardon. Ik nodig jullie uit, dus op 14 en 15 januari. U krijgt allemaal mailings tot en met daarover, dus u kan er niet aan ontsnappen. We gaan de Europese commissarissen hebben, dus meneer Oettinger en Ansip. We gaan ook de commissaris Bulc hebben. Die gaat spreken inderdaad over transportbeleid, over connectiviteit. We gaan ook mensen van Ertico hebben. Maar er is een heel geïntegreerde ITS-approach die men Europees en Benelux aan het begeleiden is. Ik heb ook gevraagd dat minister Schulz aanwezig is van Nederland en minister Galland. En ook de Luxemburgse tegenpolen, om dan ook in het Benelux-verband te hebben. Dus ik nodig jullie nu al uit. Het is een 2 dagen event, of 2 halve dagen. Heel interessant, met ook een bezoek aan het salon uiteraard inbegrepen. Even naar Ben Wijts. U heeft al veel verteld in het Vlaams parlement over autonome voertuigen, over connectiviteit. Ja, ik wil natuurlijk niet breken voor eigen kerk. Ik denk dat we allemaal overtuigd zijn van de mogelijkheden, potentieel van nieuwe technologische evoluties. De vraag is enkel, wat kunnen wij van overheidswege daaraan doen? Je hebt enerzijds de verantwoordelijkheid, denk ik, slimme auto's, dat is voor de constructeurs, dat wij vooral moeten zorgen voor slimme wegen, dus de aanpassing, modernisering van die weginfrastructuur. Dat is 1. 2, trachten met ook enigszins binnen de mate van het mogelijke te werken aan proefprojecten. En daar toch ook, voor alle duidelijkheid, scheiding van fictie en realiteit. Als je hoort en leest over proefprojecten allerhande, wel, er zijn vandaag wettelijke beperkingen die maken dat een bestuurder nog altijd achter dat stuur moet zitten. Dus ook in Nederland is het niet zo dat er wagens rondrijden op de publieke weg, waarbij de chauffeur op de achterbank een dutje doet en dat die auto maar op de publieke weg zich bevindt. Dat is niet het geval. Dus wat hebben wij gedacht van, ja, hoe kunnen we daar zelf enige verantwoordelijkheid in nemen?
en een proefproject uitrollen, rekening houdend met de beperkende regelgeving. We zijn daarvoor gaan samenzitten. Openbare vervoersmaatschappij De Lijn hebben samengebracht met BAC, dus Brussels Airport Company, de exploitant van de luchthaven van Zaventem. Het voordeel is daar dat je met een afgesloten, zeg maar private verkeersomgeving zit, echt een afgesloten terrein, dat in private handen is en dus waar de verkeerscode niet van toepassing is zoals die van toepassing is op de publieke weg. Wel, daar gaan we een concreet proefproject uitrollen met een bus van De Lijn die volledig autonoom zal kunnen rijden op een vastgelegd traject waar ook een interferentie is met een regulier verkeer. Dus je combineert eigenlijk het beste van twee werelden. Enerzijds een afgesloten terrein waar de verkeerscode niet van toepassing is, maar anderzijds toch een verkeersrealistische omgeving waar er interferentie is met zowel gewone wagens als met ander verkeer. En met als gevolg dat we daar nu in geslaagd zijn om die overeenkomst te bereiken. Ook, dat is trouwens een proefproject dat we 50-50 gaan betalen. Ook BAC draagt bij. En dat is een tracé waar dat we een shuttle zouden laten rijden de komende jaren, die volledig autonoom zou rijden, met personenvervoer. Vooral mensen die de transit moeten doen van van het ene paleis zeg maar, naar het andere. In eerste instantie personeel, maar anderzijds ook passagiers. En daar zetten we nu in de markt iemand die dat coördineert en die vervolgens ook rechtstreeks de constructeurs gaat challengen, gaat uitdagen om in de contest te treden, en de beauty contest te treden, en ervoor te zorgen dat we daar effectief een shuttle-dienst hebben en dat we dus zelf onze verantwoordelijkheid nemen en niet wachten op regelgevende initiatieven, maar zelf kijken wat kunnen we zelf doen om die proefproject uit te rollen waarbij je de technologie echt kan uitrollen en een beetje het voortouw kunt nemen in plaats van te wachten op wat er gebeurt in de rest van de wereld. Heel duidelijk. Het zou nuttig zijn om een shuttle-dienst te organiseren tussen de gewesten en de federale regering. Wij gaan daaraan meehelpen. Dus we kunnen voertuigen ter beschikking stellen die volledig autonoom zullen rijden, trouwens. Ik denk dat het debat zeer interessant was, of het debat, tenminste de toespraken. We hebben een perfecte timing, by the way. We zitten op schema. En het gaat niet lang meer duren, dus, dames en heren. Maar voor eerst dank u wel, heren, aan de heren en dames ministers en staatssecretaris voor het debat.